iedereen, ik ben Dr. Breske van de Rugkliniek Eindhoven. Ik heb 2 andere video's gedaan met jou over de nekoefenen en de middenrugoefenen. En nu wil ik praten over de onderrugoefenen. De onderrug kan een heel vervelend probleem zijn als je last in de rug hebt. Als je uitstraling hebt in de benen. Als je onstabiliteit van je bekken hebt. Het kan heel lastig zijn en het kan beperken je in al dingen in je leven. Ik heb een ervaring met de onderrugproblemen, omdat ik heb 3 hernia's in mijn onderrug. So ik heb al dat soort van pijn je kan hebben in je lage rug. So ik geef je de oefeningen dat ik doe, dat heeft mij goed geholpen. Oké? So wat ik doe, de eerste oefening, ik wil je even denken aan wat de bekken doet te helpen ondersteunen je onderrug. Een goede sterke bil en bekkenspier is heel belangrijk voor de stabiliteit van de rug. Oké? Nou, als je last in de rug hebt, veel mensen willen opstaan in een heel moeilijke manier. Je vergeet te ademen ook. Oké? Zo veel mensen doen dit als ze opstaan. Ze komen vooruit, ze staan en dit is echt niet goed voor de rug ook. So wat we willen je te leren is te opstaan heel recht en heel snel. 90 graden met je benen, je voeten een beetje voor de knie. En dan you're gonna do je handen naar vooruit, zo. Holle rug maken, een beetje boven kijken. En dan you're gonna druk met de hakken en you're gonna gewoon opstaan. Zo. Oké? Now this is gonna be 10 keer achter elkaar opstaand. En ik heb een bank hier van de chiropractorbank hier, maar ik wil je te gebruiken stoel. En ik wil je te gebruiken stoel dat is niet te laag, niet te hoog. De benen ongeveer 90 graden moet zijn. Oké? Bouw op de 50 keer per dag. En na een paar dagen van deze oefening, je merkt een groot verschil aan de pijn in de onderrug. Oké? De volgende oefening, ik wil je te doen, is going to be voor de bekkengewrichten, oké? Ik kan veranderen de tafel hier een beetje. Pardon voor mij. Oké. So, what we're going to do is there's going to be 3 oefeningen, oké? En you're going to liggen op de grond. En dit is voor de sterker worden van de sterker makende bilspier en de bekkenspier. What you're going to do is you're going to even optillen en terug. En je wilt helemaal plat hier, oké? Moet helemaal recht. 10 keer achter elkaar. De tweede oefening is you're going to vasthouden omhoog. En you're going to do de benen in elkaar, uit elkaar. In en out. 10 keer. In het begin, ik wil je te niet zo ver buiten gaan. So in the begin it's going to be ongeveer hier. En later, ik kan verder. Oké? De derde oefening is de bil knijpen oefening. Waar je omhoog blijft. Je vasthouden je bil elkaar en relax. Vasthouden, relax. So it's aanspannen, ontspannen. Oké? 10 keer. Deze zijn 3 oefeningen voor het bekken. Nou, sommige mensen heeft veel pijn met zeg maar een holle rug. They have te veel holle rug. So een andere oefening je kan doen voor dat is ook liggen. Met je benen gebogen, zo. En dan what you're gonna do is you're gonna plat maken je rug tegen de bank. Een beetje bekken kantelen. Oké, bekken kantelen. En dit kan best wel helpen met de flexibiliteit van de onderrugwervels. Oké? So nou dat is voor de bekken, de onderrugwervels en de bil. Oké? Nu, de laatste ding dat ik wil je te weten is een momentje. Nou, wat moet je doen als je door de rug gaat en ja, je knie draaien in bed. Van zit te staan is echt erg pijnlijk. Wat ik wil is je neemt een riem en als je een elastic riem hebt,
Wat ik wil je te doen is je gebruikt de riem over de heupen hier. Oké? Niet in de gewone plek. So niet hier. It's going to be 1 paar centimeter naar beneden van de normale positie. And then you're going to do the riem heel strak. And it's going to sit over the hip. And wat dit doet is het knuffelt je bekken elkaar. En met deze stabiliteit, ik kan meteen oplossen je pijn. En dit is dit is echt goed voor jou als je deze veel pijn hebt van de onstabiliteit in je bekken. So, de eerste ding je kan proberen, als je hebt door de rug gegaan of hebt heel erg pijn in je rug, is de riem proberen. Dit kan opluchten de pijn dat je hebt, oké? Dan, ik wil je te doen de andere oefening. Oké? Nou, deze riem, je kan krijgen uit de Decathlon, je kan krijgen uit de sportwinkel. Dit is de riem voor golfen. Je kan ook kijken online voor een bekken onstabiliteitsband, een bekkenband. Het is goed voor de zwangere vrouwen ook moet gebruiken dit, maar dit is ook gebruikbaar voor alle mensen die heeft dit probleem en onstabiliteit in je bekken. Oké? Hi iedereen, dit is het tweede deel van de onderrug oefenen. Oké? Nou, deze deel is over de situatie als je pijn in de been hebt. Ik wil je ook te zoeken aan de internet over McKenzie oefenen. Voor fysiotherapie oefenen. En het zijn de McKenzie oefenen voor de onderrug. Je kan alle oefenen doen als ik geef je niet meer uitstraling in de benen. Oké? Als je doet een oefenen en je hebt meer uitstraling in de benen, dan je moet meteen stoppen. Ik wil je niet te doen. De bedoeling is dat dit verlicht de uitstraling in de benen en verlicht de pijn in de rug. Oké? Eén oefening je kan doen is gewoon je handen zo aan de onderrug en je gewoon zo doen. Dus heel rustig. Ik wil je niet te zo overdreven doen. Oké? Dat is niet de bedoeling. Het is just heel rustig, heel langzaam. En als je voelt een beetje pijn in de onderrug en geen pijn in de benen, dan je kan blijven doen. Oké? Als je voelt meer uitstraling in de been, dan je moet stoppen. Oké? Een ander ding je kan doen thuis is gewoon liggen op je buik, op je armen als dit. En doe dit voor 2 tot 5 minuten lang. Begin met de 2 minuten machine. En dan later, wanneer dit is makkelijk, je kan deze oefenen, waar je een beetje zo. Eindelijk, je kan zo doen. Maar als dit is pijnlijk in het begin, doe dit niet. Je moet opbouwen tot deze positie. Oké? De bedoeling van dit is dat je hebt de zenuwen dat stralen uit van de wervelkolom. De zenuwen stralen naar de benen. Soms de wervelkolom kan verliezen de kroming in de onderrug. En dan je hebt te veel druk tussen de wervelschijf. Oké? Dit wil helpen te openen de gewricht tussen de wervelschijf. En dat wil verlicht de beknelling aan de zenuwen. En dan je hebt minder uitstraling in de been. Als je pijn in de kuit hebt, uitstraling, en je doet dit oefenen en het komt to de knie, dan to de hamstring, dan to de bil, dan to de bekken, dan to de onderrug. Dat is de order dat we willen te zien met deze oefening. So die oefening hier is te helpen met te openen de gewricht. De andere oefening dat ik laat je zien nu is een beetje sterker maken de onderrug spier. Precies hier. Okay? Als je hebt een aanrecht of een bank, je doet een kussentje hier als je wil. Maar de bedoeling is dat je staat tegen dit en je gaat voor en achter. En in het begin, misschien hier is al de verder je kan gaan. Als je voelt meer uitstraling, de verder je gaat, dan je moet stoppen. Oké? Dit je kan beginnen te doen als je voelt een stuk minder uitstraling in de been. En dan je kan doen deze oefening te maken je onderrugspier sterker, geef je meer stabiliteit. En dit helpt te voorkomen dat je pijn komt terug. Oké? Zo nu met deze video en de andere onderrugvideo, ik heb de oefening gegeven dat kan helpen ondersteunen jouw onderrugpijn. Oké? Dankjewel en tot de volgende keer. Oké?